Een slok benzine in de tank en de kan crossed worden op Prikkerdaan. Op woensdag en op snijn racen de leden van de motorclub 3 uren over het circuit bij Makkingeer. Wij veroorzaken ook niet 3 uur lang overlast. We hebben pieken. En die pieken zijn sporadisch, alleen die zijn wel te hoog. We mogen 70 dB creëren qua piekgeluid. En er komen misschien 10 piekjes per 3 uur die over die grens heen komen. Dus het is ook niet heel makkelijk van, oh, daar ligt het aan. En dat maakt het even complex en lastig. Om de loertsoelaars te beheinen is nou een hege bult uit het parcours hellen. Zo beziekert de motorclub binnen de decibellimiet te blijven. Het bestuur van Prikkerdaan wil het circuit in de toekomst graag stellen voor andere evenementen. Dat mensen hier kunnen mountainbiken. Maar ik denk ook aan een soort survival run. Dat maakt ook geen geluid. We hebben hier een prachtig stukje bos bij. En als mensen hier touwen ophangen en allerlei klimnetten, noem het maar. Dan is dat denk ik alleen maar leuk. Waar niemand last van heeft en iedereen zo gebruik van kan maken wat in hun achtertuin ligt.